Een hele goede avond en welkom bij Museumplein. Vandaag staat er hier een heuse caravan op het plein, want we gaan hier een theatershow zien van Mama Roe. Daarnaast hebben we ook nog een optreden van 2 dames die mee hebben gedaan aan een bandcontest in Perron. Dames en heren, iedereen die bij ons naar binnen wil moet op het gazonnetje komen staan. Want wat op het gazonnetje past, dat past ook binnen. Let op een opstapje, komt u maar hoor. Gezellig, hartelijk welkom in het Meesleeptheater. Komt u gezellig. Welkom. Siska, kom binnen hoor. Hallo Siska. Plaatskeuze. De Willem, welkom in het Meesleeptheater, Bart. En lieve kijkertjes thuis. Nou, vrije plaatskeuze. Ga lekker zitten. Nou, Nou, onze lieve eerste mensen, vakantie. heugelijke mededeling. Daar komt Sophie. En die brengt Oranje. En daar hoort natuurlijk een liedje bij. En jullie zingen mee, hè? Ja, dat heet Oranje met een liedje. Mijn Sophietje. Op een Amsterdams terras. Zij was Hollands als het gras. Ja, het zijn 3 dames. Dat ben ik, Gertrude. Onze Sophie. En dan hebben we nog Sjaan. Wij zingen. Heel mooi 3-stemmig. Over de thema's des levens. En dan hebben we ook nog 2 mannen mee voor de begeleiding. Eentje op accordeon en eentje op contrabas. Het thema des levens, dat klinkt heel diep. Het is het ook. Ja. Ja, het is heel diep. En het gaat dus over de kosmos. Oh nee, hoe was het ook weer? Wij zijn heel kosmisch georiënteerd. Ja. Dat was het. En wij laten het lot dus eigenlijk bepalen, de kosmos eigenlijk bepalen, wat wij voor de mensen zingen. Ik zou zo graag alles van die jongen willen weten. Ben jij een beetje romantisch van aard? Ik kan het wel zijn, ja. Maar ik ga mijn best doen. En dan even een balletje pakken, want dan mogen wij tenminste een mooi romantisch liedje zingen. Wat staat er op, Luus? In de maat. Tegengestelde, jij loopt eigenlijk altijd het liefst uit de maat. Ja, dat is ook een kippenvel. Ja, dat klopt. Dit is een teken, Guus. Loop maar in de maat en 2, 3, loop maar in de maat niet te vroeg. Maar we spelen inderdaad overal in theaters en op festivals, zelfs in Duitsland. Ja, we gaan ook op vakantie naar Duitsland en dan nemen we gewoon de caravan mee natuurlijk. En dan maken we daar allemaal nieuwe vrienden, allemaal vakantievrienden. En dus zo zijn we steeds met zoveel mensen allemaal bij elkaar en dat is zo gezellig. Ja, En dan gaat het op Duits ook? Dan geht es auf Deutsch, ja, Guus. Ja. ja, we proberen das. Aber Versuchen. ik kan dat niet zo zeer goed. Hè? Goed. Het is belangrijk werk, hè? Het is belangrijk werk om de mensen te bereiken. Ja, het wordt ook vaak zo warm omdat de warmte tussen de mensen dan gewoon zo is. Hè? Ik denk dat dat ook was Ja, straks, gewoon hoor. gezelligheid, Ja. eigenlijk. Ja. Eigenlijk wel. Ja. Ja. Ik vond het hartstikke leuk. Ik hoop dat jullie nog eens terugkomen. Ja, dat Ja, hopen ik wij ook. ook. Ik vind Venlo echt heel erg tof. Ja. Dag lieve mensen, dag! Morgenavond in het Museum van Bommel van Dam een moderne dansvoorstelling van de Japanse choreograaf Shusaku Taguchi. Deze voorstelling was al over de hele wereld te zien. In Moskou, Peking en Palestina, maar ook in het hoofdkwartier van de Verenigde Naties in New York. De vlinders staan voor hoop en de butterfly dance symboliseert een boodschap van vrede en liefde. Theatergezelschap Pit maakt voorstellingen voor kinderen. De Bloemenkoning is een spannend en fantasierijk verhaal. Het gaat over de koning Narcissus die heel veel vrienden heeft omdat hij iedere week een groot feest houdt in zijn prachtige bloementuin. Maar het is de vraag of dit wel echte vrienden zijn. Heidi Link gaat voor het project Mapping the Landscape naar Hout-Blerik. Ze deed onderzoek naar het vervallen kassengebied daar en presenteert haar bevindingen in een rondleiding komende zondag. En wat ze daar gedaan heeft, is eigenlijk op onderzoek uitgaan hoe dat kassenterrein daar zo vervallen is geraakt en waarom het daar nog steeds staat. Dus ze heeft buren gesproken, ze is op zoek gegaan naar de voormalige eigenaar, naar de projectontwikkelaar, naar een zwerver die daar gewoond heeft. En wat haar interesseert is van wie is dat landschap nou eigenlijk? Wie heeft daar iets over te zeggen en wie kan zich daar eigenaar van noemen? Uit de gesprekken die ze gevoerd heeft, heeft ze een heleboel informatie opgehaald. En wat ze daarmee gaat doen is, ze organiseert een rondleiding die zij zelf geeft, maar ook buurtbewoners. En daarin laat ze eigenlijk aan een breder publiek zien wat er met dat gebied is gebeurd en wie daar een bepaalde rol in heeft gespeeld. Everybody's so obsessed. Money can't buy his happiness.
al samen? 3 maanden ongeveer. Zo kort pas? Ja. En hoe kent je elkaar dan? Nou, we zitten altijd op Gitalis bij Gino Tajutu. Die heeft ons ook heel veel geholpen met alles, of ja, het meeste eigenlijk. En ja, daarvan kennen we elkaar, want we zaten achter elkaar op les. Ja. Ja, want jullie spelen vooral nog een beetje covers, maar doe je ook eigen nummers? Ja, we hebben 2 eigen nummers net gespeeld. Wat is het idee achter Salad eigenlijk? Het idee is om de amateurkunst en vooral de amateurbands in Venlo wat meer aandacht te geven. Het is natuurlijk moeilijk om tegenwoordig in een kunstpodium of in een poppodium terecht te komen. En we proberen er wat meer invulling aan te geven door jongere bandjes, nou niet alleen jongere bandjes, maar beginnende bandjes, toch wat meer aandacht te geven. En ook gewoon op zo'n poppodium als Baron 450 kent dat goed. Alleen dan zullen ze zichzelf moeten gewoon verkopen. Want jullie hadden echt heel veel kaartjes verkocht. Ja, de meeste. Ja. Hoeveel? 67 of zo. En hoe hadden jullie dat gedaan? Ja, gewoon iedereen vragen en zo van, willen jullie komen kijken? En Twitter en Facebook heel erg gebruiken. En vaak nemen ook grotere acts eigen support mee en dan wordt het gewoon moeilijk om nog wat lokaals erbij te gaan programmeren, want dan is een avond eigenlijk al gevuld. En daarom verkoopt Baron 450 eigenlijk vaak nee aan bandjes. En dit is dan een bandje, of een avond voor de bandjes zelf. En dan kunnen ze zichzelf verkopen. Hè. En daarmee hebben ze natuurlijk meteen ook een heel groot publiek. Het geld moeten ze zelf houden. Hè. En dan hebben ze natuurlijk een leuke inkomstenbron ook nog. Want dat is de basis van de avond. Het zit al Salad, verkoop zichzelf. Dat is ook de boodschap die jonge bandjes meekrijgen. Hè. Van zeg maar zelf dat het publiek is. Ja, precies inderdaad. Zeg maar zelf dat ze het volk meeneemt. En als 3 bands staat om een avond uit, dan is het snel een volle zaal. En dat is leuk voor de band. En die verdienen er wat aan. En we dus wat ervaring al. Shouldn't know you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? I give you all I... We kennen mensen die er net een bandje begonnen zien of die mee willen doen, zich dan nog ergens melden. Of zit je nog op zoek naar bands? Ja, absoluut. We zijn altijd op zoek naar lokaal talent. Je kunt zich opgeven via salad@baron450.nl of je kunt gewoon even naar de site gaan, daar staat het vaak ook, baron450.nl. En ja, we verwelkomen dat altijd. Dus als er een band is, zeker even checken. But sometimes it hurts instead. En met Take Two Many zijn we weer aan het einde gekomen van deze uitzending. Overmorgen staat hier de Nederlandse verpersoonlijking van de Flower Power, namelijk Armand. En anders zijn we volgende week weer gewoon te zien bij Omroep Venlo. Bedankt voor het kijken.